terug in Fukushima om daar meer te documenteren van de verboden zone. In deze aflevering bezoeken we een veehouderijbedrijf en een gigantische alles-in-één winkel. Hier was ooit een weg. Er wordt allemaal proper gemaakt. Ja. Naar links, hè? Dat zijn de stallen, ja. Ja. Jezus. Je hebt er goed te groeien. Ja, waar. Nice. Dat is door de jaren heen proper gemaakt, man. Een gigantische boerderij, hè? Echt gek. Nou, we zijn nog steeds in de rode zone. We zijn echt een enorme alles-in-één winkel tegengekomen. Gigantisch, hier zie ik tuinartikelen, daar zie ik pannen, ik heb daar verfblikken gezien, dus echt alles. Dus we gaan eventjes verkennen. Ik zie, we zijn meteen met de dierenafdeling, met hondenvoer, kattenbrokken, en je ziet ook meteen, we hebben gewoon alles opengetrokken. Dus die beesten die hebben we ook net zoals in de supermarkt, die jullie zagen in de vorige reeks, echt goed te eten. Het is wel de eerste keer dat we echt inbraakspoor hebben gezien. Dus normaal was gewoon de deur open. Hier hebben we gezien dat de deur opengebroken is. Dus waarschijnlijk zijn hier de kassa's geplunderd. De kassa's opengebroken. Daarop staan. En leeggehaald. Ja, hey. Check daar. Wat? Fotografieafdeling of zo. Ja, wc-papier. Wc-kaarten en zo. Nu is het best iets. Damn. Jullie echt reizen wel al mee, hè? 60 euro of zo is dit. Ik denk dat de dure meegenomen zijn. Daar is even 7000 yen. Je hebt nog een hele rits horloge staan. Niet normaal eigenlijk, hè? Deze supermarkt is eigenlijk wel veel beter dan die vorige, hè? Wauw. Het horloge heb ik nog steeds van al die jaren. Klokken. Nou, dit is de vondst van de dag. Ik denk dat we best eens via de hoofdgang gaan. Ja, de beest had ook dorst. Want je ziet het echt hier. Hier, hier ziet het heel goed, ja. Ja. Dat is gek eigenlijk, hè. Dit valt niet zo goed in de smaak. Hier zijn maar enkele blikken opengeknaagd. Sterk een drank staan hierachter. Echt? Ja. Oh, nice. Even checken. Even checken, ja. Onze afdeling. Afdeling. Ongelooflijk. Het waren ooit nieuwe fietsen, maar... Zijn ze verroest, hè? Ja. Het
Het is echt gewoon te gek voor woorden. We dachten al veel gezien, maar dit ja. Is echt absurd. Echt gek eigenlijk, hè. Echt. Dat kapitaal dat je binnensteekt, dat in heel die rode zone gewoon hebben we niet geloven. Allee, dat is nee, echt, ja. Deze zijn ook op los gegaan. Japanners zijn gek van baseball. Dit is echt... never seen before. Dat is echt, nee. Echt zo echt. De plaatselijke geurenvlaagjes voor in de auto, kijk. Automaten. En alle kleuren en maten. Die stuur omtrekken hier. Ja, dit is wel denk ik de vetste winkel die we gezien hebben. Lampenafdeling. Chapeau voor aan alles. Scherapparaat. Phones. DVD-spelers. Zot veel batterijen hier ook, links. Echt gek. Het is echt een typisch Japanse lamp, die vierkanten hier. Allee, gewoon echt de hele radio is ook. Ja. Jongen, jongen. Ja, fijn, simpel wel, hè. Helaas, geen voedsel. Werkelijk alles opengeknaagd. Ah, hier een Discman. Jezus. Oei. 2011. Ja, ik dacht via voorwagen, maar... ja, hier hebben ze wat gepikt, denk ik. Zie je? 40.000 yen is weg. Of uitverkocht, wie weet. Of dan ligt het gewoon naast u op de grond. Ah ja. Wat wel raar is, hier is niet echt radiatie en toch wordt echt die hele zaak wordt gewoon leeggemaakt, alles wordt weggegooid. Maar wat heel veel mensen zeggen is, dat, ja het is besmet inderdaad, maar dit gaat echt niet besmet zijn. Ik wil wel eventjes mijn metertje erop houden, maar we staan wel weer bij de hand van het gebouw. Het is nog steeds iets hoger dan het zou moeten zijn. Ja, we staan dan ook in de rode zone, hè. Buiten is het echt 3-4. Ja. Op zich valt deze toch wel echt goed mee. Ja. Ja, het is zoals gezegd, hè, van, allee, het is allemaal ingepakt. Het is allemaal ingepakt. Radiatie ja. Van er niet aan. Nee. Hier, koptelefoons van ja. Sony zelfs. Jongen, jongen, jongen. Oortjes. Hamers, helmen. Alles voor doe het zelf hier. En dan gewoon een rek verder is hier gewoon radio's, boksen, alles. We kunnen wel gebruiken in de rode zone, niet? Ja, vooral die al takken. Die takken. Typisch Japan ook, hè. Niet één stuk, maar echt 20 verschillende soorten van hetzelfde van altijd. Alles, ja. Thank you.
Nou, het wordt wat donker. Inpakken en gaan, hè. Of wat eten. Graag eten. Echt achter een stuk liggen exploren hier. En, echt niet gezond. Dus alles al eten. Het was sushi gegeten en was spaghetti. Tjonge, ja. We rijden op route 114. Het is het meest recent geopend. Dat is de route die Nami verbindt met Fukushima. Redelijk veel radiatie nog. Ik moet maar 89 bij mij hier.